En wij hebben twee gasten vandaag in de studio. Twee mannen die ook al 23 jaar samenwerken. Geboren als Gaston en René. Werkten onder veel verschillende namen. Waren al groot in de jaren 90. Maar onder de huidige naam gaan ze dit jaar erg lekker. Step Back ging heel hard. En inmiddels knallen ze gewoon flink door met I Can't Understand. Mag ik een applaus voor de mannen van Chocolate Bomba? Yeah. Goedenavond, mannen. Hey, hallo. Ja, gezellig dat jullie er zijn. De laatste keer spraken we jullie met tijdens het M&M Dance Event. Ja. En in het glazen huis. Ja. Hey, we beginnen vandaag, of eigenlijk de hele maand december, met alle gasten eigenlijk hetzelfde. We hebben een kerstboom. En we gaan aan iedereen vragen of ze iets leuks meenemen voor onze kerstboom. Dus René, ik ga aan jou vragen. Wat hebben jullie eigenlijk voor ons meegenomen? Nou, dan vraag ik even aan mijn lieftallige assistent of ze het aangeeft. Okay. Kijk, we hadden natuurlijk niet zoveel voorbereidingstijd. Maar ja, we hebben iets heel leuks voor jullie meegenomen. Het is een tas van onszelf. Ja. En dat is niet het allerleukste. Want als de kerst dan afgelopen is, heb je er ook nog wat aan. Want er zit in, dat is heel oud, dat hebben jullie niet meegemaakt. Maar ik zal hem er even uithalen. Ik ben helemaal niet. Het duurt wel lang, hè? Nee, helemaal centen. Niet. Dat maakt helemaal niet uit. Een hele echte vinyl langspeelplaat van Chocolate Bomba. Dus dat die vinden we mooi. En dat vinden we mooi. Misschien kan je er later nog, weet ik veel. Gaan we straks oppakken. Bedankt, jongens. Ja, bedankt, jongens. We gaan hem er straks even inhangen. Hij wordt er al ingehangen. We gaan hem straks even goed inhangen. Hey, gezellig dat jullie er zijn. Allereerst eventjes, toch ook wel benieuwd. Want jullie gaan nu al aardig lang mee. Is het echt dat jullie met kerst zeggen van, hey, dan houden we het geheel vrij? Dat plan ik nu. Dat nee, hoor. Nee? Nee. Gewoon volle bak er tegenaan. Ja. Wat doen jullie dan bijvoorbeeld met kerst? Plaatjes draaien. Ja, we hebben, we hebben maar één keer hoor met kerst in Limburg, in Beek. Maar voor kerst, dus eigenlijk aanstaande zaterdag, hebben we 3 gigs. Kijk. In Nederland. Dus het is gewoon een drukke tijd voor jullie. En oud en nieuw doen we er nog 2. Dus voor ons zijn dit juist topdagen. Ja, ik om leuke feestjes te doen. En jullie gaan niet gourmetten met z'n tweeën lekker met de kerst of zo? Nou, ook nog wel, denk ik. Nou, niet met z'n tweeën, maar er wordt wel gegeten ook, ja. Ik vind het wel leuk, want ik zei net al, en jullie gaan al een hele lange tijd mee. Dit jaar is het waarin jullie echt lekker booming gaan met Step Back en I Can't Understand. Ja. Maar dat is voor jullie al aardig lang dat jullie samenwerken. Een hoop mensen kennen jullie misschien alleen van Step Back en I Can't Understand. Maar ik vond het wel leuk, want jullie hebben ooit een plaat uitgebracht toen Joep nog niet eens geboren was. Ik vond het wel leuk om heel eventjes gewoon eventjes het archief in te kijken. Even een klein fragmentje van jullie dan heel lang geleden. Ja, Give It Up uit 1993, geloof ik, hè? Ja, maar we hebben hem in 91 gemaakt. Kijk, dat is echt dat is al 23 jaar geleden, 24 jaar geleden bijna. Is de tijd dan nu, als je dan nu kijkt van, nou, dit jaar hebben jullie Step Back en I Can't Understand achter de rug. Is de tijd nu beter? Of zeg je van, nou, verlang ik nog wel eens terug naar toen terug? Nou, ik denk dat het juist nu heel erg leuk is. Het is een hele spannende tijd. Er gebeuren heel veel dingen. Het is wel sneller dan vroeger. Ja. Vroeger hadden platen meer ruimte, meer tijd. Het duurde allemaal langer. Het was langer in de underground. Maar nu is ons soort muziek. Dus dance, house is natuurlijk mainstream. En zo populair dat het een hele andere dynamiek heeft. Maar het is wel heel erg spannend en leuk. Ja, zoals bijvoorbeeld nu. Want jullie hebben nu voor de derde keer een plaat met Firebeats uitgebracht. Wat natuurlijk I Can't Understand, die erg lekker gaat. Wat is het geheim van jullie samenwerking steeds? Dat vraag ik me af. Voor de derde keer nu alweer een plaat uitgebracht. Worstenbroodjes. Ja, is dat zo? Dat is echt het geheim. Nou ja, het klikt gewoon als vier mensen gewoon heel erg goed. We hebben gewoon een hele leuke tijd in de studio. We maken een hoop lol. En wij worden natuurlijk zeer gemotiveerd door de jonge gasten. Dus dat werkt superleuk. Daarbij maken wij net even iets andere muziek dan zij. En andersom natuurlijk ook. En dat komt dan heel leuk samen. Dus dat, het is vooral veel lol. Is het dan ook zo dat jullie dan samen met die worstenbroodjes en de mannen van Firebeats in de stuur zitten en dat jullie dan roepen van, nou, wij willen dit en wij willen dat en dan gaan we er iets van brouwen? Of gaat het gelijk heel goed? Of nou, is dat strijd? Soms is het echt een kippenhok. Het is heel grappig. Dan zit ik bijvoorbeeld achter het keyboard en dan achter me springen dan twee van die mannetjes. René, je aanschouwt dat dan allemaal een beetje van, nou, het zal allemaal wel. En ja, soms is het echt chaos, maar heel erg inspirerend en leuk. ik hoorde ook dat je, dat is de derde keer nu, maar jullie gaan alweer voor een vierde, geloof ik, hè? Ja, waarom niet, zou ik zeggen. Ja, maar ik bedoel,
die I Can Understand is natuurlijk ook alweer een tijdje geleden gemaakt. En ja. Het is altijd leuk als je dan een plaat uit hebt, zoals nu. En die heeft succes. Ja, dan heb je zin om weer wat te maken. Dus, en het is een goede tijd, want er wordt niet zo heel veel getoerd. Tenminste, straks in januari dan weer niet. Hoe vaak zitten jullie in de studio eigenlijk? Want ik hoorde, zitten elke dag. Elke dag? Als we dan aan het draaien zijn, niet. Ja, en als we gedraaid hebben, dan nemen we ook wel een dagje vrij. Maar in principe, zoveel mogelijk. Gewoon altijd in die studio en altijd proberen iets nieuws te maken. En bezig zijn met wat kunnen we nog meer doen. Moet ik het zo voor me zien? Ja, maar het is gewoon, we kunnen niet anders. Het moet gewoon. Het moet er gewoon allemaal uit. Maar er zijn ook nog een heleboel andere dingen. Zoals, we doen onze eigen website bijhouden. Twitter, Facebook, e-mailen, dingen. Dus af en toe heb je een dagje. Dan zit Castor alleen maar samples te knippen. En dan zit hij 3 uur op 1 sample. En dan doe ik, weet ik veel, Facebooken of whatever. Dus het is ook wel eens een dagje iets minder creativiteit, zeg maar. Laten we nog heel eventjes, het jaar 2014 was voor jullie een mooie, ik noem allemaal bijvoorbeeld Step Back en I Can Understand. Ja. We mogen terugkijken in december, dus dan ben ik voor jullie beide eigenlijk even benieuwd. En dan begin ik bij jou, Gaston. Wat was jouw hoogtepunt van het jaar? Ik denk Solar Festival. Ja? Qua draaien. Wat was daar zo mooi aan? Alles klopte. Gewoon, het regende keihard. Maar desondanks was de sfeer echt enorm goed. De set klopte, de energie was goed. Het was een groot feest. Ander hoogtepunt was dat we een gouden plaat kregen voor Step Back. Ja, heel dat moet leuk. Ook een heel mooi gevoel na het zijn. En sluit je daarbij aan of zeg je dan, ik heb nog een ander hoogtepunt? Wat moet ik dan nog zeggen? Ja. we hebben dit jaar met een heleboel verschillende mensen in de studio gezeten. Dat vond ik wel heel erg leuk. Verschillende mensen ook, zoals Tommy Sunshine en Junior Sanchez. En Oliver Heldens en Firebeats. Layback Look. Ja. Niet de minste namen inderdaad. Niet de minste namen. En dat vond ik allemaal stuk voor stuk wel hele leuke ervaringen van dit jaar. Ja. Ik ga hopen dat jullie in 2015 net zo hard doorknallen als in 2014. En ondertussen ben ik gewoon heel blij dat jullie hier zijn. En wil ik jullie eigenlijk gewoon vragen om naar de DJ-boot te gaan. Doen. En jullie ding te doen. Want we hebben ze hier live in de studio. De mannen van Chocolate Puma.